5 februari 2010 wint het Venlose trio W3 het LVK in Toer met het nummer Vandaag. In de serie Kom eens kieken bij ons kiekt Jermet in de keuken van het drietal. Vandaag is het de dag van de waarheid. De LVK-finale van 2011. Lukt het W3 2 keer op rij de LVK-finale te winnen? Super. Volk was het helemaal gek, geweldig, heerlijk. Ja, waar ik op had gehoopt, heel stiekem, dat is gebeurd dat gewoon echt iedereen weer gewoon nee. Snap je toch niet? Maar het is wel gebeurd en dat is geweldig. En wie kikken is dat? Dat kan ik niet beschrijven. Daar heb ik geen woorden voor. Maar dat zegt ook iets, hè? Geen woorden hebben, te gek. Het publiek deed wel heel goed met ook. Ja, heel echt één massa gewoon en gewoon ook echt alle tekst kennen gewoon ook. Dat snap je dus echt niet, dat je zoiets hebt van wow. Ja, echt te gek. Proficiat. Ja. Nou maar eerlijk, 6 dagen. Mijn complimenten. Je zet de hele bar op de kop, inclusief dansen. Ja. Stemming in de boet. Stemming in de boet. Ik ben ook verliefd op tegen. Oh, heerlijk man. Ah, geweldig. Hier achter het podium. Ja, zelf meegefilmd. Ah, geweldig. Het stond wel weer wat apart met die dansgroep erbij. Ja, het was even vlammen. Ik denk dat ze daar weer een goede beurt van maken. Je hoort een reactie van. Twitter is alleen maar lovend en dat was wat te verwachten natuurlijk naar zo'n spetterend optreden. Er wordt op dit moment meer getwitterd over het LVK als over X-Factor op de Nederlandse Twitter. Boven Amerika, Japan, China en alle grote landen, LVK is op dit moment de trending topper op Twitter. In het artiestencafé wordt met veel spanning de rest van de deelnummers bekeken. En dan is het eindelijk tijd voor de juryuitslag. Op nummer 13, kom eens kijken bij ons uit Venlo. En dan zien ze dat ze 18 punten hebben gekregen. W3, 18 punten. 19 punten. 16 punten. Uit Venlo kregen 13 puntje. Oh, 13 punten voor W3. Het wordt heel erg spannend. Ik ga het verlossende woord spreken. Liedje nummer 13, kom eens kijken bij ons uit Venlo. 19. Van tekstliefde Hannelore Winter en componist Wim Warmerdam. W3 met Kom eens kijken bij ons, dankjewel. Wim Warmerdam, de pap van Quinn, is behoorlijk aangeslagen. Omdat ik helemaal een beetje overstuur raakte van wat er gebeurde. Ik denk, kreeg Ruud maar 1 punt, zou ik maar zeggen, met een lied van de politie uit Venlo. En ik denk, ja, nou is voor Ruud gebeurd. Ik denk, nou kunnen de punten vallen waar ze willen. Ze zijn dan weer niet meer in te halen. En ik denk, dat zal ons nog niet overkomen weer. Voor de tweede keer. En, nou, dit is nog niet gebeurd. Dit is überhaupt wel eens gebeurd. Dat Tonnenzek hebben dat ook voor een paar jaar terug. Maar daar zat weer een jaar tussen, of 1 of 2 jaar tussen. Toen werden die weer kampioen. Maar dit is echt historisch. Dit is nog nooit gebeurd in de geschiedenis. Van 35 jaar bestaan van LVK. Dus ik ben ontzettend trots op dat stel. En ze hebben weer ontzettend professioneel aangepakt. Maar Joep, mogen W3 volgend jaar dan nog wel meedoen met het LVK? Nou, we hebben in het reglement niet staan dat dat niet mag. Dus het kan ook nog een derde keer als het zou moeten. Dus, De fanbus van W3 vertrekt terug naar Venlo om door de overwinning te vieren. En het bleef nog lang onrustig in de Venlose binnenstad.